februari 2026 gebeurde iets wat jarenlang ondenkbaar leek. Na meer dan 10 jaar aan het roer van Xbox verdwenen van het een op het andere moment zowel Phil Spencer als Sarah Bond uit de top van het bedrijf. Hun opvolgers? 2 namen die veel gamers tot dat moment niet of minder goed kenden: Asha Sharma en Matt Booty. Sindsdien zijn er slechts 100 dagen verstreken. Maar in die korte periode lijkt er opvallend veel veranderd te zijn. De prijs van Game Pass ging omlaag, de community kreeg meer invloed op de richting van het merk, er wordt opnieuw gesproken over exclusives, projecten werden geschrapt, marketingcampagnes verdwenen en misschien wel het opvallendste van alles: Xbox werd ineens Xbox. Volledig in hoofdletters. Een kleine verandering misschien, maar wel eentje die symbool lijkt te staan voor een veel grotere transformatie. Want achter de schermen lijkt Xbox bezig aan een reset. Een reset die volgens Asha Sharma uiteindelijk moet leiden tot het volbrengen van één ambitie: dat Xbox in 2030 de nummer 1 speler in de game-industrie is. Maar hoe realistisch is dat? En belangrijker nog, wat heeft de nieuwe leiding eigenlijk bereikt tijdens haar eerste 100 dagen? Dat is waar we vandaag naar kijken. Laten we beginnen met de mensen achter deze verandering. Asha Sharma komt niet uit de traditionele gamingwereld. Ze bouwde haar carrière op binnen technologie, productontwikkeling en AI. Voor haar overstap naar Xbox stond ze aan het hoofd van Microsoft's Core AI-divisie, een van de belangrijkste strategische afdelingen binnen het bedrijf. Naast haar staat Matt Booty, voor gamers waarschijnlijk een bekendere naam. Booty werkte jarenlang binnen Xbox Game Studios en speelde een belangrijke rol bij de groei van Microsoft's first-party portfolio. En inmiddels is hij verantwoordelijk voor de creatieve richting van vrijwel alle first-party content binnen Xbox. Samen vormen zij het nieuwe gezicht van een merk dat duidelijk op zoek is naar een nieuwe identiteit. Een van de eerste dingen die opviel onder de nieuwe leiding was de nadruk op community feedback. Eerder dit jaar vroeg Xbox actief aan spelers wat zij eigenlijk van het merk verwachten. Welke richting moet het bedrijf op? Wat werkt wel en wat werkt juist niet? De antwoorden waren opvallend consistent. Veel spelers vonden dat Xbox te veel bezig was met concurrenten. Waarom zien we tijdens een Xbox Showcase voortdurend logo's van de concurrentie, was één van de vragen. Waarom voelt het alsof het platform zelf niet centraal staat? Daarnaast vroegen veel spelers om een terugkeer van exclusieve content. Niet omdat iedere game exclusief moet zijn, maar omdat exclusives altijd een belangrijk onderdeel zijn geweest van de identiteit van een console. Ook de naam Xbox in hoofdletters bleek populair binnen de community. En hoewel een nieuwe huisstijl natuurlijk geen wereldschokkend nieuws is, voelt de overstap van Xbox naar Xbox wel als een symbolische eerste stap. Een manier om te laten zien dat een nieuw hoofdstuk is begonnen. De veranderingen bleven niet beperkt tot symboliek. Vrijwel direct na de komst van Sharma werd de prijs van Game Pass aangepast. Geen vreemde beslissing aangezien Xbox als gevolg van de verhoging veel abonnees kwijtraakte. Maar evengoed een opvallende beslissing in een industrie waarin veel abonnementsdiensten juist duurder worden. Volgens de nieuwe leiding moest Game Pass weer aantrekkelijker worden voor bestaande en nieuwe spelers. Daarnaast werd het nieuwe Player Voice programma gelanceerd. Een initiatief waarmee spelers direct feedback kunnen geven op de richting van het platform. Volgens Sharma moet Xbox dichter bij zijn community staan dan ooit tevoren. Dat klinkt misschien als corporate talk, maar wanneer we kijken naar de beslissingen die daarna volgden, lijkt het er wel op dat die feedback daadwerkelijk invloed heeft gehad. Als er één hoofdstuk is dat de eerste 100 dagen van Asha Sharma samenvat, dan is het misschien wel dit. Want de grootste veranderingen zitten niet in wat Xbox heeft toegevoegd, maar juist in wat het heeft geschrapt. Neem bijvoorbeeld de campagne This is an Xbox. Die werd eind 2024 gelanceerd met een hele simpele boodschap. Een televisie kon een Xbox zijn, een smartphone kon een Xbox zijn, een tablet kon een Xbox zijn. Eigenlijk kon alles een Xbox zijn, zolang je er Xbox games op speelde. Het was misschien wel de ultieme uitdrukking van de strategie van Phil Spencer. Niet de console stond centraal, maar het ecosysteem. De dienst en de gedachte dat het uiteindelijk niet uitmaakte waar je speelde. Volgens Asha Sharma voelde dat echter niet als Xbox. Kort na haar aantreden werd de campagne beëindigd als onderdeel van een bredere reset binnen het merk. En dat is veelzeggend, want daarmee verdween niet alleen een slogan, daarmee verdween eigenlijk een complete filosofie.
Maar daar bleef het niet bij. Ook de plannen rondom Copilot voor gaming verdwenen vrijwel direct van tafel. Onder Phil Spencer werd AI gepresenteerd als een belangrijk onderdeel van de toekomst van Xbox. Copilot moest spelers helpen tijdens het gamen, begeleiding bieden en uiteindelijk een integraal onderdeel worden van het Xbox-ecosysteem. Maar onder Sharma werd de ontwikkeling voor consoles volledig stopgezet. Daarnaast wordt de functionaliteit ook geleidelijk verwijderd uit de Xbox-app. Volgens Sharma moet Xbox sneller bewegen en moeten projecten die niet bijdragen aan de nieuwe visie plaatsmaken voor initiatieven die dat wel doen. Opnieuw zien we hetzelfde patroon. Niet meer experimenten, niet meer zijprojecten, maar juist meer focus, meer duidelijkheid, meer aandacht voor de kern van wat een gamingplatform volgens haar moet zijn. Wanneer je zowel het verdwijnen van de This is an Xbox-campagne als het schrappen van Copilot naast elkaar legt, ontstaat een interessant beeld. Waar het vorige management probeerde te definiëren wat gaming in de toekomst zou kunnen worden, lijkt het nieuwe management zich af te vragen wat Xbox eigenlijk altijd al had moeten zijn. Misschien wel het interessantste aan de eerste 100 dagen van Ashish Sharma is dat er geen groots persmoment is geweest waarop Xbox zei: vanaf vandaag stoppen we met multiplatform. Dat is nooit gebeurd. Maar als je kijkt naar alles wat er de afgelopen maanden is gebeurd, ontstaat er wel een opvallend patroon. Laten we beginnen met Halo. Volgens berichtgeving van Bloomberg stond een Halo-trailer oorspronkelijk gepland voor Sony's State of Play. Kort voor de presentatie zou Microsoft die trailer echter hebben teruggetrokken. Dat is op zichzelf misschien niet bijzonder, maar het wordt interessanter wanneer je kijkt naar de context. Niet veel later verscheen er alsnog Halo-materiaal met de opvallende vermelding dat de beelden waren opgenomen op een PS5 Pro. Dat suggereert dat PlayStation-plannen op zijn minst onderdeel waren van die strategie. De vraag is alleen of dat vandaag nog steeds zo is. En precies diezelfde vraag zien we terug bij Gears of War E-Day. Officieel heeft ontwikkelaar The Coalition aangegeven dat een PlayStation-versie nooit publiekelijk is aangekondigd en dat er geen verandering heeft plaatsgevonden in de plannen rondom de game. Maar tegelijkertijd verschenen er meerdere signalen die wijzen op een mogelijke PS5-release. Een PEGI-rating, verschillende retailvermeldingen, marketingmateriaal waarop PlayStation-verwijzingen zichtbaar waren en verschillende journalisten die melden dat een PlayStation-versie daadwerkelijk in ontwikkeling was. Toch werd Gears of War E-Day uiteindelijk gepresenteerd als een Xbox console exclusive. Opnieuw, geen hard bewijs, maar wel opnieuw een signaal. En wanneer je deze gebeurtenissen combineert met iets anders dat tegelijkertijd gebeurde, begint het beeld langzaam duidelijker te worden. Tijdens gesprekken met de community gaf een groot deel van de achterban aan dat Xbox meer exclusieve content moest gaan aanbieden. Dat het merk minder nadruk moest leggen op concurrenten en dat spelers weer een reden wilden hebben om specifiek voor Xbox te kiezen. Kort daarna verscheen het officiële Next 100 Days document van Sharma en Booty. Daarin wordt exclusieve content expliciet genoemd als een belangrijk onderdeel van de toekomst van Xbox. Dat betekent niet dat iedere game vanaf nu meteen exclusief wordt. Dat betekent ook niet dat alle bestaande PlayStation-projecten automatisch worden geannuleerd. Maar het betekent wel dat prioriteiten lijken te verschuiven. Geen plotselinge revolutie, geen grote announcement, maar een reeks kleine beslissingen die allemaal dezelfde richting op wijzen. En misschien is dat wel de meest interessante ontwikkeling van allemaal. Niet dat Xbox ineens veranderd is, maar dat het bedrijf voor het eerst in jaren weer een duidelijke identiteit lijkt te zoeken. Met de eerste Xbox Showcase achter de rug en het Next 100 Days memo dat door Sharma en Booty werd gepubliceerd, wordt door de nieuwe leiding een opvallend eerlijk beeld geschetst van de huidige situatie. Ze wijzen op uitdagingen zoals stijgende hardwarekosten, een veranderende markt en een strategie die volgens hen onvoldoende focus had. Tegelijkertijd benadrukken ze dat Game Pass opnieuw groeit en dat meer partners zich aansluiten bij het ecosysteem en dat first-party content weer de centrale rol krijgt. Het document leest bijna als een diagnose van de afgelopen jaren. Niet als een directe aanval op Phil Spencer, maar wel als een erkenning dat de oude strategie volgens de nieuwe leiding niet langer voldoende was. En misschien zegt niets meer over de situatie dan een opvallend rapport dat kort na de eerste 100 dagen verscheen. Volgens verschillende bronnen heeft Microsoft achter de schermen zelfs onderzocht welke toekomstscenario's er mogelijk waren voor Xbox. Niet omdat het bedrijf meteen van plan was Xbox te verkopen, maar omdat de resultaten van de gamingdivisie steeds vaker onder een vergrootglas kwamen te liggen. Een van de scenario's die volgens deze berichtgeving werd onderzocht was hoe Xbox eenvoudiger los van Microsoft zou kunnen functioneren.
Nogmaals, dat betekent niet dat Microsoft daadwerkelijk van Xbox af wilde en het betekent ook niet dat een verkoop ooit concreet op tafel heeft gelegen. Maar het feit dat zulke scenario's überhaupt zouden zijn besproken, laat wel zien hoe serieus de situatie wordt genomen binnen Microsoft. Dat maakt de eerste 100 dagen van Asha Sharma ineens een stuk belangrijker. Dit gaat namelijk niet alleen over een nieuwe CEO. Dit gaat niet alleen over een nieuwe strategie. Dit gaat over een bedrijf dat opnieuw moet bewijzen waarom het bestaat. Misschien nog belangrijker is dat het Next 100 Days document voortdurend terugkomt op één centraal thema: focus. Niet alles voor iedereen willen zijn. Niet iedere trend najagen. Niet proberen overal tegelijk aanwezig te zijn. Maar opnieuw bepalen waar Xbox voor staat. En als je kijkt naar alles wat we vandaag hebben besproken, zie je dat thema overal terugkomen. Bij het schrappen van Copilot, bij het beëindigen van This is an Xbox, bij de nadruk op exclusives, bij het luisteren naar de community en bij de nieuwe manier waarop Xbox zichzelf presenteert. En daarmee komen we bij misschien wel de belangrijkste vraag. Waar gaat dit allemaal naartoe? Volgens Asha Sharma is het antwoord duidelijk. Zij wil dat Xbox in 2030 de nummer 1 gaming- en entertainmentorganisatie ter wereld is. Dat is een enorme ambitie. Zeker in een industrie waarin Nintendo records blijft breken, PlayStation nog altijd een dominante positie heeft en PC-gaming groter is dan ooit. Maar ongeacht of je die ambitie realistisch vindt, is één ding inmiddels duidelijk. Voor het eerst in jaren heeft Xbox weer een duidelijke richting. Een richting die afwijkt van wat we onder Phil Spencer gewend waren. Minder nadruk op overal spelen, minder nadruk op AI, minder nadruk op diensten als einddoel en juist meer aandacht voor hardware, voor exclusives, voor community en voor de identiteit van het merk zelf. Of dat uiteindelijk de juiste keuze blijkt te zijn, zal de komende jaren moeten blijken. Maar de eerste 100 dagen laten in ieder geval zien dat Asha Sharma niet is gekomen om het bestaande plan voor te zetten. Ze is gekomen om het te veranderen. Maar wat denk jij? Zijn de eerste 100 dagen van Asha Sharma het begin van een nieuwe gouden periode voor Xbox? Of zien we vooral slimme marketing rond een bedrijf dat nog altijd dezelfde uitdagingen heeft als voorheen? Uiteraard heb ik ook gezien hoeveel er op dit moment in beweging is aan de kant van Xbox. This is fine. Ben je geïnteresseerd in een vervolgvideo zodra we meer weten over de ontslagronde en het sluiten van de studio's? Laat dat dan even weten in de comments. En vergeet natuurlijk niet te abonneren voor meer deep dives, analyses en elke maand Inside Monthly. Bedankt voor het kijken en ik zie je graag terug bij een volgende video.